Moet ik wat zeggen? Zien de kijkers van mijn vlog? Ik hoop dat het een leuke vlog is. We zullen dadelijk op een reis naar Duitsland. En met een kar mee, want u zei het met die ben je er. Wat is het, bed? Nee. Oh. Stwol en een kast. Stwol en een kast, nou, dicht maar weer. Ja, Monique. Nou, doei. Goeie reis. Ja. Dank u wel. Nou, dat gewoon. Ben je goed zitten? Ik kan goed zitten. Ja. Oké. Ja. No. Inmiddels ben we al in Duitsland. We rijden nu over de A28, kijk bij Apendel gaan. Maar ik zweer het Jim, hè, sinds we dus verwarren uitgegaan zijn, hè. Er zit er al de hele tijd een gele kar achter ons. Wat is er een steun achter je? Ja, nou best. Daarna aan het einde van de weg rechts afslaan. Ja, ik dacht je, hè? Zo zie ik een dom iemand. Ik had laten zien, hè, op mijn statistieken van mijn YouTube, dat 84% van de mensen die het short is man. Dus in principe maak ik een mannenvlag, denk ik. Ja. Dus ik maak wat vrouwengrapjes bij. Dat is ook leer. Ja, is het nog weer? Mooi. Pak een loertje, hè? Een zeurderig loertje. Een vrouwelijke kar? Ja, hè? Ik denk dat aan hebben te boeten en het slopen van. Ga je er nog een keer op slaan? Nou, we zijn op dit moment bij het appartement wat we aan het verbouwen. We halen wat spul uit, we zetten er wat spul erin. Maar eerst even een bakje koffie. Ja, de chocolaatjes hebben we dus mede dank aan de familie Brouwer uit de Harkema. Nee, doe ik niet. Oh nee? Stel bij. Dat dacht ik. Nee, Dat je daar zet niet in. Nee, dat is ik juist gekregen bij mijn afscheid van een gemeentelid. Oh? Ja, als waardering voor wat ik van hun dienen had. Daar heb ik het voor gekregen. Ja, doe me zeker mooi niet. Zo'n leert, zware kost, van ik denk minimaal 1250 kilo. En die moet daar hier het kamer in om daar bovenop te komen. Maar de buik inhouden, hè? Buik inhouden. Spieren oorspannen, bilspieren oorspannen. Goed, dan knellen ze dan met de arm stellen, hè? Net te jongen. 1, 2. Ja? Ja. Oh, ik ga een heel wat dingen. Alles zit inmiddels weer op zijn plak. En dan kunnen we dadelijk op de bank daar ploffen. Schilderij maar erop hangen, maar dan hebben we gewoon alles hier gefixt. Een kast, bank, een nieuwe tafel. Nee, is het vol. Ben je tevreden? Heel tevreden. Ja? Ja. De tafel is 40 hier, daar hebben we ontzettend ontpraat. Ik weet wat er wel gebeurde, maar hij staat daar. Vader? Ja, een mooie tafel. Maar. Martijn? Nou, ik weet niet, Jannik misschien bij mij, maar Nani. Via over de mensen, hè? Nou, ik bedoel, je kan een mooi speeltje aan. Ja. We zijn dus in Altenau. Daar ben je Altenau. En Altenau heeft gewoon een eigen bierbrouwerij. Ja. Het is maar heel iets dwarpje, hè. Het is een soort van, nou, die grut als, hoe is dit hier aan? Die grut als Mannegem? Nee.